Stichting Wij Zijn Mind organiseerde maandag de Blue Monday Run met betrekking tot de zogenaamd meest deprimerende dag van het jaar. De stichting organiseert een sponsorlopen om geld op te halen voor mensen met een depressie. Een van de vele locaties waar een hardlooptraining plaatsvond was Malden. Daar zette een groep van ongeveer 20 man zich actief in voor het doel van de stichting. Vanaf autobedrijf Klaassen bewogen deelnemers zich een uur lang sportend door het dorp. En de opbrengsten zullen direct naar Stichting Mind gaan. En die gebruiken het voor de ontwikkeling van een app die mensen in moeilijke situaties met tips en informatie voorziet.